2 spoken op het kerkhof te Kuisen. Help je me niet? Je moet niet wenen, je moet me helpen. Heb je schrik misschien? Maar, ik ben bang. Ik ben bang van het kerkhof. Het is niet erg, want mensen hebben schrik van wenende spookjes. Kijk, daar komt een mens. Zie je wel? Maar waarom werkt mijn tractor nu niet? Ga weg, dom hond. Ah, maar hier zijn mijn sleutels. Hoe dom kan ik nu zijn? Dankjewel, hondje. Op een stille ochtend werd de prins aangereden op de paard. De prins werd verloren gereden in de woud. In de verte zag hij een oude vrouw. De prins vraagt aan de heks: Kunt u de weg wijzen naar het kasteel van de koning Floris? Ja, ik zal het doen, maar eerst wil ik 3 gouden muntstukken van jou. Hier is jouw gouden munten. Ik zal jou de weg nooit wijzen. Hier verander ik jouw paard in een ezel. Wat doe je met mijn paard? Is een ijzer geworden. Nu verander ik jou ook in een kikker. Kwak, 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 kwak. Het is vandaag de koninklijke trouwfeest. Aandacht, aandacht. Ik kondig nu de edo van Katrina. Hé, waar is de prins? Waar is de prins? Waar is de prins? De prins is getransformeerd in een kikker. Rabbit, rabbit. De hullende prinses rent snel naar hem toe. Snel pakt hij de kikker op en kust zij hem zachtjes. De prins transformeert weer in zijn originele vorm.